vrouw en ik ben overgegaan naar een andere tandarts. Vorige haar praktijk wietboetenstad en stuurde een briefje naar de overgang in moordschap. Tussen de regels deur begreep wie wel dat het de storen gaan zelf met ophouden wil. Hij had zijn tan schoopjes wel op dreugen. En hij heeft er nooit op notje bieden. Boeten des, het is hem gunst vanzelf. Het leek ons makkelijker voort maar na de tandendokter dicht bij huis te zuigen. Scheelt voor zo'n baarbrandstof. Bij het allereerste intakegesprek, zeg maar kennis maken met nieuwe tandarts, kregen we allebei een papier met allerhande vragen. We werden zo het goud aan de tand fout. Maar bij één vraag stonden we met mond vol tanden. Ben we nou bij een tandarts of bij een verslavingskliniek? Dacht ik. Hoeveel glazen alcohol drinkt u per week? Hoeveel glazen alcohol drinkt u per week? Per week? Als er nou eens fruit per dag, klinkt heel wat minder. Aangedurig keek ik even overziet wat of fraude van muik. Moest er vanzelf een beetje in de buurt blijven. Maar zij sluit draak ook even over. Was er nog geen rook meer. Ja, daar zit je in. Als een boer met koeskillen. Ik vond het niet lijken, maar het aardigste van Tjong ook niet laten zijn. Aldong 5 borrels mocht over heel week 28. Vrouw en ik keken elkaar even aan en hebben er maar 2 afgetrokken. Aldong 2 borrels mocht over heel week 14. Nou, klinkt heel wat beter niet.